Ik heb 20 oefenexamens gemaakt. Daarvan ben ik wel met eentje ben ik geslaagd. Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben Jill, het is vandaag dinsdag en wij staan op het punt om heel snel boodschappen te gaan doen. Want Milan heeft iets nodig voor een nieuwe video. En wij moeten sowieso nog heel snel boodschappen doen. En ik ga vandaag lekker no make-up day. Ik neem trouwens mijn koffie mee in de auto, want die had ik net gezet. Maar ja, we gaan er nu zeg maar vandoor. Moeten we nog boodschappentas meenemen? Oh ja. Mm. En de rest van de dag ga ik lekker leren aan mijn theorie. Dus een plof ik lekker op de bank met een bak koffie en dan ga ik lekker leren. Maar eerst zullen we de dingetjes doen die ik moet doen. Ik ga trouwens iedere keer 20 minuten leren. Dan even een half uurtje pauze of zo. En dan weer een half uur leren. En dat wil ik de hele dag ongeveer gaan doen. En dus in die tijd dat ik pauze heb, wil ik ook heel graag het huis gaan schoonmaken. Dus ik ga snel mijn spullen bij elkaar pakken. En gaan we wel even naar de winkel. En dan gaan we even boodschap halen, want dat is ook nodig. Want we hebben echt al een pittig tijdje geen grote boodschap meer gedaan. Nou, wij lopen in de supermarkt. Alleen normaal gesproken heeft de supermarkt allemaal tegenwoordig een zelfscan. Maar hier hebben ze dat toch niet. Dus we moeten alles gewoon in een mandje doen. Maar het komt wel goed. Die lekker limoenen mee. Nou, we gaan even boodschap doen. Hoort ook bij het dagelijks leven. Waarom moet je limoenen mee? Wat moet ik mee? Waarom moet je limoenen mee? Dat kun je lekker normaal doen. Spuiten. Heb je het ooit gedaan? Ja? Ja, dat staat zelfs wel op de klok. Nou, niet zo doen. Hij is zo vervelend, die man. Nou, jongen. Zo, wij zijn weer klaar met boodschappen doen. En altijd zo typisch, als ik als een zwerver naar buiten ga, word ik herkend en moet ik op de foto. Maar dat maakt helemaal niet uit. Ik kies er zelf om zo naar buiten te lopen. En ik vind het ook helemaal niet erg. Wij gaan nu weer op richting huis. En dan ga ik lekker leren voor mijn theorie. Milan zelf het karretje terugbrengen. En ja, gewoon lekker chillen vandaag. Lekker een rustige dag. Heel veel focus op mijn theorie. Want ik wil hem gewoon echt heel erg graag halen. En ja, dat gaan we doen. Op naar huis. Oké, ik heb toch heel even snel iets op mijn gezicht gekwakt. Want ik zag er echt uit als een monster. Ik heb een pakketje binnengekregen van de Body Shop. Met twee olies. Dat ziet er echt super yummy uit. Deze. Oils of Life. En dit is een cream. Oh mijn god. Het ruikt echt. Ik kan niet echt omschrijven. Ik ben zo slecht in het omschrijven van geuren. Ja, heel erg naar alsof je bij de pedicure bent geweest, zeg maar. Dit zijn twee nieuwe producten, zowel deze dus. Ik snap het niet, hè. Ik zie altijd bij iedereen die deze camera gebruikt dat hij zo snel scherp stelt. En die voor mij is echt kut. Volgens mij moet je dan iets instellen. In ieder geval deze, Oils of Life, dus dan zo'n potje. En een langwerpige. En dit is echt een olie. Maar het leuke is dat de fles een beetje ombre is. De onderkant is heel erg geel en de bovenkant is echt vurig rood. Dat is het flesje zelf, maar lekker. Ik hou van nieuwe producten uitproberen. Ik vind dat echt altijd heel erg leuk. En ik ben natuurlijk geen beauty blogger of überhaupt een blogger. Want dan krijg je allemaal van die gratis producten die je dan kunt testen en zo. Ja, dat ben ik gewoon niet. Maar ik vind het wel altijd gewoon echt heel erg leuk om dat soort dingen te testen en te doen. Oké, goed. Ik ben echt super erg aan het uitstellen met alles wat ik moet doen. Want ik moet gewoon echt heel hard gaan leren. Maar ik was allemaal vlogs van Monica aan het kijken, want Monica is weer back in town. Die is er heel even uit geweest omdat ze is verhuisd en geen internet had. En ja, dan zie ik haar de hele tijd rijden in auto. En dan denk ik, oh mijn god, zo chill, ik zou dat ook willen. En dan denk ik, ja Jill, what the fuck, loop je dan naar die vlogs van Monica te kijken? Ga dan godverdomme aan het werk. Dus nou ja, dat. Dus ik ga nou gewoon mijn boeken bij elkaar pakken. En dan gewoon aan de slag, want ik moet bijna op. Ik moet nou gewoon echt heel even een samenvatting voor mezelf maken van de punten die ik nog lastig vind. Want ik moet zeggen, ik heb wel pittig veel geleerd. Het is niet dat ik echt helemaal niet heb geleerd of zo. Maar ik had wel meer willen leren. Dus die tijd wil ik nu nog heel veel inhalen. Oké, ik ga iets doen met mijn leven. Let's go to leren. Gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping. Zo, ik heb echt de hele tijd zitten leren. Echt, ik denk wel ruim een uur of twee, drie zeker wel achter elkaar. Maar ik vind het oprecht ook gewoon wel leuk om te leren.
Nou ga ik gezellig kaarsjes aansteken. Deze vlam is veel te hoog. Holy moly. Mag wel even minder hoor. Wow! Zo, nou hij is sowieso vet hoog. Hij staat echt op zijn minst. En ik moet zeggen, ik vind het heel lastig. Het zijn, sommige dingen in theorie zijn gewoon zo raar. Maar, ik ben heel eerlijk. En ik heb 20 oefenexamens gemaakt. Daarvan ben ik wel, met eentje ben ik geslaagd. En ik durf van mezelf te zeggen dat ik aardig wat veel of aardig wat dingen over het verkeer weet. Maar het is gewoon echt, je moet het echt niet onderschatten gewoon. Je moet er echt gewoon wel echt hard voor gaan leren. En nu was ik, heb ik net nog een examen gedaan en toen ben ik maar met één fout gezakt. Dus ik ga gewoon lekker nog knallen. Wat ik vooral doe, is aantekeningen opschrijven van dingen die ik lastig vind. Maar ook als ik een oefenexamen heb gemaakt en ik heb dus vragen fout beantwoord, vul ik die vragen die ik fout heb beantwoord, schrijf ik op. Want wanneer je opschrijft, dan onthoud je gewoon veel sneller. Ik heb echt al onmens veel blaadjes helemaal volgeschreven, echt hele A4's vol. Blijf schrijven, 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 schrijven. Want ja... Soms denk je ook dat je iets weet. Ik weet bijvoorbeeld dat een beginnende rijder 0,2 promille alcohol mag hebben en een ervaren rijder 0,5. Maar wist je ook dat een beginnende rijder maar 80 microgram alcohol mag hebben en een ervaren rijder 220? Dat zijn weer van dat soort dingen. Dan denk ik, ja, maar ik weet die 0,2 en 0,5 weet ik nu wel. Maar ik wist niet van die 80 microgram en die 220 microgram. En ik wist bijvoorbeeld ook niet, sommige dingen zijn gewoon heel gek. Ik ga heel even lekker eten koken. Ik ga lekker een pastaatje maken met pijnboompitjes, rucola en van die vlok kaas. En die ga ik heel even lekker maken met pesto en de tafeldekken. En daarna ga ik gewoon verder met leren. Ik ga heel even lekker een muziekje aanzetten en gewoon heel even tot rust komen. En dan vanavond gewoon weer verder met leren. Net zolang totdat ik minimaal één keer ben geslaagd. Maar Mila zegt, het moet wel goed komen, want je hebt al veel meer geleerd dan ik. En je weet gewoon al veel meer dan toen ik mijn theorie-examen ging halen. Ik vertrouw ook wel op mezelf, maar ik wil gewoon echt dat het goed komt. En ik heb echt, nou ja, ik kan het niet anders zeggen dan dat ik in een hele nare situatie mijn theorie-examen moet leren en moet gaan halen. Dus het is best wel pittig. En nu is het misschien wel extra pittig. En als je op school zit en je hebt ook nog daarvoor dingen die je moet leren, is het ook extra pittig. Maar ja, al met al, je moet het toch gewoon halen. En ik wil gewoon echt heel graag mijn rijbewijs. Dus dan zou ik er toch voor moeten knallen. Maar goed, ik ga even lekker eten koken. Ik heb lekker eten gekookt. En we eten vanavond dit. Pasta met pesto, pijnboompitjes die geroosterd zijn. Wat rucola sla in gevlokte kaas, noem je dat. Ik zit daar. En dit is voor Milan. En Coco krijgt ook eten. En dat gaan we nu ophalen, want dat heb ik net ook klaargemaakt. Maar dat zit nu dus in de diepvries. Omdat het anders veel te heet is voor haar. Dus dat heeft heel veel 10 minuutjes in de diepvries gestaan. Nu is het volledig afgekoeld. Hoppapa. Ja, nou is het gewoon te eten, zeg maar. Anders was het gewoon echt veel en veel te heet. Dan moet ik hem daar subtiel uit krijgen. En voor koken heb ik een bakje met rijst en kipfilet. Net als gisteren. En ik moet soms in de wasmachine niet vergeten. En die mag Coco nu ook lekker opeten. Vanaf morgen gaan we over op wit brood. Maar dan krijgt ze ook nog wel een kipfiletje van me. Want ik vind ze gewoon echt heerlijk. Ik voel of het echt warm genoeg niet te warm is. De onderkant is wel nog een beetje heet. Ze gaat in de eerste laag is namelijk echt helemaal goed. Maar hier in het midden is echt nog warm. Ik ga er toch nog heel veel mee wachten. Maar goed, wij gaan lekker eten. Dus lekker hiervan genieten. En daarna weer verder met leren. Ah. Ik heb er wel positieve energie in, omdat het nu steeds beter gaat. Dus, smakelijk eten. Oké, ik heb denk ik echt serieus al met al zo'n 5 uur lang zitten leren. Wel met pauze tussendoor overigens, maar ik ben er nu helemaal klaar mee. Hele ding ligt vol met zooi. Mijn hele lichaam doet er helemaal raar van. Ik krijg ineens echt dikke buikpijn en gewoon echt het gevoel dat je heel erg zenuwachtig bent. En ik hoef niet eens morgen op, want ik heb het net op Twitter gezet. Dan krijg ik natuurlijk allemaal succesberichtjes en dat het wel goed komt. Maar ik hoef morgen nog niet op, gelukkig. Maar wel deze week. En oh, ik vind het echt zo vreselijk. En weet je wat gewoon... Het is gewoon die druk. Ik heb heel erg een druk. Weet je, als ik gewoon op moest voor mijn theorie, had ik het allemaal minder erg gevonden. Want dan had ik het heel makkelijk nog een keer kunnen doen. Maar ik ben en in mijn hoofd met 1000 dingen tegelijk bezig. Omdat de hele situatie gewoon kut is.
als ik hem niet haal, dan moet ik hem gewoon binnen zeer korte tijd wel halen. Want mijn praktijkexamen is al gepland. Ja, dat is gewoon die druk. Die is zo erg dat mijn hele lichaam er helemaal van slag van raakt. Dus nou ja, ik hoop echt dat het goed komt. Milan zegt dat ik nu echt moet kappen met leren. En dat het morgen weer een dag is. En ja, omdat... te veel leren is ook niet goed. Ik ga nog wel heel even op internet opzoeken van wat zijn nou de dingen die je echt moet weten. Misschien dat ik die nog heel goed kan noteren en kan onthouden. Maar goed, oh, ik ga er wel gewoon voor. Maar ik vind het zo vreselijk. Theorie. Oh, ik heb veel meer zin in mijn praktijk. Want dat vind ik gewoon echt heel erg leuk. Maar theorie is echt naar echt. En Bardo, die moest vandaag op. Maar ik heb hem een berichtje gestuurd, want ik wil echt zo graag weten of hij geslaagd of gezakt is. Maar hij reageert niet. Dus ik denk dat het niet veel soep zou zijn, want anders had hij me echt wel een berichtje gestuurd. Maar dat maakt het alleen nog maar naarder, want je weet gewoon altijd als je een theorie-examen gaat doen, dat er meer mensen zakken dan geslaagd naar buiten lopen. Dus ja, onderschat het niet, guys, echt waar. Het is echt naar. Maar ja, ik denk ook wel weer, als ik sommige mensen op de weg zie rijden, dan denk ik, ja, als jij ooit je rijbewijs opgehaald, dan moet het mij ook wel lukken. We gaan er gewoon voor. Zo, het is inmiddels al best wel laat, of nou ja, best wel laat. Het is 12 uur, ik ga lekker naar bed. Mijn hele lichaam doet gewoon stom. Dus ik heb net met Milan nog heel veel doorgenomen hoe dat allemaal gaat. Want dit is allemaal heel anders, het is allemaal heel erg vernieuwd. CBA theorie examen. Maar goed, ik heb hem de vorige keer ook gehaald, dus ik heb er wel gewoon vertrouwen in. En ik heb morgen nog lekker de hele dag om te leren en donderdag nog en nou ja, we zien het wel. Ik vind het wel spannend. Ik ga lekker slapen. Ik realiseerde me net ook pas dat het vandaag dus al dinsdag was. Dat ik morgen ook al mijn schoenen binnenkrijg, want ik heb schoenen besteld bij Sarenza. Timberlands, dezelfde als Milan, alleen dan vrouwenvorm. En ja, dat zou ik wel echt heel erg leuk vinden als ik die heb. Dan koop je aandoen naar examen. Misschien zijn het wel mijn gelukkige schoenen. Maar goed, ik ga lekker slapen. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze vlog. Welterusten en dan zie ik jullie morgen weer. En excuses voor mijn zenuwachtige gestres. Maar ja, ik hoop dat jullie het begrijpen. Welterusten, tot morgen. Doei doei. Nou is het een tijger geworden. Maar tijdens prikken is heel sterk, hè? Ja, liefje. Ze vindt het allemaal niet leuk.